Zijn we niet al wat xenofoob? Beangstig van het vreemde, het onbekende is voor iedereen van onze blinde vlek, waar we vaker weg van bluffen, zonder wat op te bouwen aan kennis. Maar we kiezen voor de kennis van een comfortzone. Als je licht werpt op de zand, tast je sowieso in tussen wat we niet zien of herkennen, maakt dus juist meer benauwd ervan. We vullen het zelf in aan de hand van wat de anderen verklaren, zit hij zelf in. We doen maar zelden onderzoek, we geloven veelal wat er dus verteld wordt via media en school, maar die twee dingen zijn bevooroordeeld en niet afhankelijk, dus zo ze juist beeld kunnen geven van het andere, het onbekende. Wend er ons aan schrik van, zo erg dat je verlamt tot de psychologische stilstand. We weten niet hoe dat het wat of verloopt, maar wat doen we? We cancelen, we geven is niet over, het is herkenbaar. Maar vaak geheel irrationeel zit de angst alleen in onszelf, die een dat verhaal dat dus benauwd maakt. We projecteren het er naar de 6 voordat we in contact gemaakt hebben, mening klaar. Al dan normaal is was ooit vreemd op een moment. 100 jaar geleden ging niemand geloven dat we zenden sturen naar andere mensen met een bakje in hun zand. Dat we direct communiceren met anderen, het ander land. Het vreemde is op zich niet meer aan het nieuwe dat hem reveleert en aan ons blootstelt, zodat we de kansen krijgen wat te leren en te groeien. En leren is een onderneming, niet iets dat als zomaar komt, maar ook een pijnlijke beleving. Daarom dat zoveel mensen niet op zoek gaan, maar in de zesde comfortabel leven. Zolang dat het ze toestaat basaal te functioneren, is dat vaak meer dan voldoende. En precies het leven, hoe beperkt dat is als afdoende. Dus dat er dan iets nieuws op hun radar komt dat ze nog niet kennen, is dat vaak een bron van irrationele beschuldiging naar woede. Gestart het pure angst voor het wat anders, het wat nieuws. Het maakt ze massas bang nu dat we dat weten. Laat dus er dus niet langer beoordelen, maar helpen in het snappen, in begrip, in het oordelen, op een correcte wijze. Wat dan ik verstaan is dat je de angst van een ander nooit gaat kunnen bestrijden met haat. Dus als je weer iemand wat hoort zeggen dat je treft, weer een statement die op niet is gebaseerd, maar enkel kwetsvals, ze doen niet direct aan. Maar tracht te begrijpen waarom dat ze in die situatie al die woorden grippen en bespreek het in persoon zonder dat je ze bereft of wil de vinger wijzen. Nee, en tracht te komen tot de begrip, maakt ze duidelijk dat er gaan zijn als ze voor aan te wennen, maar dat er tijd en ruimte is voor ze rusten te leren kennen.